Uitslag van nummer 1. Een veulen met een edel hoofdje. Zou iets meer neklengte kunnen hebben. De hals is goed van lengte. Komt ietsje dieper op. In draf zou je hem graag wat meer opwaarts zien draven. En ook het achterbeen iets meer onder het lichaam zetten. En iets meer zweefmoment. Is een beetje gehaast. Al met al is dit een mooi tweede premieveulen. So now in English, it is a colt with a nice head and a long upstanding neck and a little bit heavy. The good upper line, the croup is long enough and good shaped. The walk was very roomy and good through the body and trot he needs a little bit more uphill and the hind legs more under the body. Overall it's a nice second premie. Dit is een maandje ouder. Nee? Ja, dat is iets correct. Hè? Staat iets op de voorgrond? Nee. Maar verder is Ja, dat is hier iets uit. Mooi lang gekoeld, hè? Ja. Dat zou wel correct zijn. Hij is niet heel mooi hoofd, hè? Nee, dat is waar. Ja, daar rijden we op. Hè? Met zijn hals en zijn front doet dat wel weer zo. Ja, dat vind ik ook. Je moet niet slaan, hè? Nee, voor de mensen, hè? Ja. Ja, dan kunnen we het nog zo afdoen. Ja, we gaan alles van dit en dat is achtergrond die hier naar voren. Ja. Als je opzet, dan de andere. Die stapt ook weg. Maar dit zijn hele andere type vormen. Meer te gebruiken. Ja. Ja. Dit ga je dan weer, hè? Voorhand, buitenkant. Ja, de mensen komen liever bij een oefening staan dan
uitslag van nummer 2. Een veulen met veel rastypen. Zou in het hoofd misschien iets eerder kunnen. Maar een fraaie lange hals. Die ook goed geplaatst is. Goed schouderligging. Zou in het rugje misschien ietsje sterker mogen zijn. Heeft een voldoende kruislengte. Heeft veulen beschikt over heel fijn en droog hard beenwerk. De stap. Een veulen wat ook heel makkelijk door zijn lijf stapt. Ook ruim stapt. En in draf, ja, dan zou je hem toch graag iets opwaarts zien draven. En ook iets meer het achterbeen onder het lichaam zien plaatsen. Met wat meer zweefmoment. Maar vanwege veel ras en goed beenwerk en een goede stap. Krijgt de veulen vandaag een eerste premie. So, now in English. Filly with a lot of racial type, good conformation. The back got a little bit stronger, but the croup and the neck are very good. The legs are very dry and hard. The walk was good to the body and a lot of roomy. Then trot, she needs a little bit more uphill and hind legs a little bit more under the body, but because the good racial type, the good legs and the good walk, first premie. Tom erin en een keer bij eruit. Ja.
Hallo, ja. Nou, na dit opfrissende buitje is het toch, de zon schijnt weer. Kunnen we weer verder. Hij staat nog aan, hè? Komt er nog een baan? Hallo.
Hierbij de uitslag van nummer 4. Een paard met een edelhoofd. Heeft ook voldoende halslengte. Die ook goed geplaatst is. De schouder is een beetje steil. Ook in de rug zou een beetje sterker willen zien. Het kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Is ook wat hellend. Het beenwerk is hard en droog. Alleen de stand van het voorbeen zou correcter mogen zijn. Het paard heeft moeite met de takt in de stap. En dat zagen we in draf eigenlijk ook terug. Heeft te veel taktfouten om vandaag opgenomen te worden. Het paard wordt vandaag niet opgenomen vanwege taktfouten in de stap en in de draf. Number 4, the racing type was good, very good. The conformation, there's good neck. The neck is vertical. The shoulder is a little bit steep. The back could a little bit stronger. Good group, a little bit sloping. The quality of the legs was hard and dry, but front legs needs correct. Was toning in. The walk and the trot was not regular, so we couldn't take her in the stud book today.
volgt hier de uitslag van nummer 6. Een paard met een edelhoofd. Heeft, zou iets meer neklengte kunnen hebben. Heeft wel een lange hals die ook verticaal gesteld is. Goede schouderligging. Ook een sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte, maar iets hellend. Het voorbeen zou correcter gesteld mogen zijn. Het is nogal wat afwijkend in het voorbeen. De stap zou ook ruimer en iets meer tact kunnen hebben. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft ook een goed zweefmoment en ook het achterbeen goed onder het lichaam. Maar vanwege beenwerk en de stap wordt het paard vandaag opgenomen in het stamboek, maar geen premie. So number 6 is a beautiful racing type, nice head, good upstanding neck, the pull of the neck could a little bit longer, good upper line, the croup is a little bit sloping, the stand of the front legs are very tuning out, and the walk needs more rooming and also more regularity, and trot you see was uphill, good height like using, but because the quality of the legs and the walk, we take it in the stud book, no premie.
Dan hebben we 2 terug in deze groep. 2 voor de primering. We beginnen met nummer 7. Een paard wat edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Ook iets meer neklengte zou kunnen hebben. Paard zou ook iets meer halslengte kunnen hebben. Het is allemaal wat kort aan de voorkant. Ook het voorbeen zou iets meer lengte mogen hebben. Voor een 3-jarig paard zou het paard ook iets sterker in zijn rug. Of voor een jong paard zou hij ook iets sterker in zijn rug mogen zijn. Heeft een lang, iets hellend kruis. Paard was wat in de benen goed hard en droog is. Heeft goede voorbeenstanden. De stap is heel ruim en ook heel goed door het lichaam gestapt. Een stap zoals we het graag zien. In draf is het paard ietsje neerwaarts, maar dat zou ook niet anders kunnen als je neerwaarts gebouwd bent. Heeft daarbij wel een goed achterbeen gebruikt, wat ook goed onder het lichaam wordt geplaatst. Maar vanwege ras en bouw wordt het paard vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan krijgen we nummer 5. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook een voldoende lange hals. Zou ietsje meer neklengte kunnen hebben. Dat zou hem niet meer staan. Paard dat een sterke bovenlijn heeft. Ook een lang kruis. Ook een lang voorbeen. Paard wat ook goed stapt. Moet niet ruimer gaan stappen. Want het tikt hem zelf voor wat in de ijzers. De draf was opwaarts. Er wordt ook goed achterbeen gebruikt. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Met een ster. En een 2e premie. Gefeliciteerd. The pull of the neck could a little bit longer. Also, the neck is a little bit short. Also, his front legs are a little bit short. He's a little bit short on the front. The back for a young horse is good, a little bit stronger. Long group, a little bit sloping. Good walk, very good walk. And the trot is uphill, a little bit downhill, but good using of the legs. So we take it in the stud book with the 3rd premie. And then we have number 5. The head is noble enough. A long neck. The pull of the neck could a little bit longer. Good upper line. Also a good long group. A very good walk. And the trot is uphill with a good using of the hind leg. So we take it in the stud book style with the 2nd premie.
bij jou ook goed. We hebben deze paarden even wat langer laten stappen, want we hadden bij een beetje twijfels over de stap. We zijn eruit. We beginnen met nummer 8. Een paard wat iets eerder in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft wel een lange hals die iets horizontaal is. Is wat stijl in zijn schouder. Ook in de bovenlijn is hij voldoende sterk. Kruis is ietsje hellend. De stap is ruim, maar hij zou iets meer buiging in zijn sprongen mogen hebben. In draf is hij goed over de benen. Maar hij blijft een beetje op de voorhand draven. Het achterbeen zou daarbij ietsje meer onder het lichaam mogen worden geplaatst. Al met al, vanwege keihard droog beenwerk en een goede bouw en ras, krijgt het paard vandaag een 3e premie. Dan krijgen we nummer 9. Een paard met een edelhoofd. Heeft ook een verticale hals. Zou ietsje meer nek kunnen hebben. Het paard heeft een goede bovenlijn. Is goed aangesloten met de kruislendenpartij. Heeft ook voldoende kruislengte. Het paard is goed in de benen, droog in de benen. In stap, dan zouden we wat meer gelijkheid in het voorbeen willen zien. Heeft wel voldoende ruimte, maar er mist dan wat coördinatie in het voorbeen. De draf is opwaarts, heeft ook een goed achterbeengebruik, heeft veel zweefmoment. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Ster met een 2e premie. Nummer 10, een paard met een edelhoofd. Heeft veel halslengte. Ook de nek zou misschien ietsje langer kunnen zijn, maar dat is peanuts. Heeft een sterke bovenlijn, ook een gewenste ligging van het kruis, ook voldoende lengte in het kruis. Heeft een lang voorbeen. Ook goed droog en hard beenwerk. Het paard zou ruimer moeten stappen. De stap is wat beperkt. In draf, als hij opwaarts, had hij ook een heel goed achterbeengebruik. Heeft veel zweefmoment. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Ster, ook met een 2e premie. Gefeliciteerd. So now in English, number 8. Good, a little bit nobler in the head, long neck, good standing neck, the good upper line, the croup is long enough, hard and dry, good legs, the walk and also the trot needs more roomy and also the hind legs more under the body. We give her a 3rd premie, Statbook 3rd premie. Number 9. And a horse with a lot of racer type. The head is noble, good neck, and also the back could a little bit stronger. Good legs, the walk, good in the front legs, more regularity. Very good trot, uphill, and good using of the hind leg. Number 10, a noble head, nice upstanding neck, good shoulder, good upper line, good conformation. The legs are hard and dry. The walk was short, got a little bit more to the body, and the trot was uphill. A lot of suspension. Good using of the hind leg. Also a star with the 2nd premie, and also for number 9, star with the 2nd premie.
Tom is weer in koppositie. We zijn er weer uit. Ik begin met nummer 14. Nummer 14 is voldoende edel in zijn hoofd. Zou iets meer neklengte kunnen hebben. Heeft een hals die iets horizontaal is. Heeft voldoende lengte in die hals. Schouder is ietsje steil. Rug is voldoende sterk. Is iets gedreven op zijn lendenpartij. Kruis is voldoende van lengte. Ietsje hellend. Paard is ook licht sabelbenig. Het paard stapt voldoende ruim en ook voldoende door het lichaam. Zal wat meer lichaamsgebruik daarbij kunnen hebben. Ook iets meer. En in draf was hij voldoende opwaarts. Is ietsje hoog in het ritme. Mist daar ook een beetje de soepelheid in zijn lichaam. Al met al vonden wij dit een paard wat een derde premie verdiende. Dan krijgen we nummer 13. Een paard met een edelhoofd. Heeft veel halslengte. Heeft een klein C-lijntje in de manenkam. Hals is voldoende lang. Het is een sterke bovenlijn. Kruisje is wat hellend. Voldoende van lengte. In stap is het paard ruim. Heeft ook daarin voldoende lichaamsgebruik. In draf was hij opwaarts en had hij ook een goed achterbeengebruik. Paard wordt vandaag ster met een tweede premie. Nummer 12, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou iets meer neklengte kunnen hebben. Hals is voldoende van lengte, ook iets horizontaal. Wel een sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Paard zou ietsje opwaarts gebouwd mogen zijn. In de stap zou hij iets ruimer en ook iets meer door zijn lichaam mogen stappen. Maar het paard draafde met een heel sterk achterbeen en ook veel zweefmoment. Het paard wordt vandaag ook ster met een tweede premie. Now in English. We start with number 14. The head could a little bit nobler. The neck, pull of the neck could a little bit longer. A long neck, good upper line, long croup, a little bit sloping. Good quality of the legs, the walk and also the trot could a little bit more suppleness. So we give her a third premie. Number 13, a noble head, a long upstanding neck, good upper line. The legs are a little bit sickle-hocked. The walk was room and powerful, good through the body. In trot, she had a good using of the hind leg, a lot of suspension. So we give her a star with the second premie. Number 12 is the pull of the neck was a little bit longer. The head was noble, the neck was long enough. The
upper line was strong, good quality of the legs. The walk put a little bit more roomy and also more through the body. And Trotzy was uphill, good using of the hind leg, a lot of suspension. So we give her also a star with the second premium.
uitslag van nummer 15. Een paard met een edelhoofd, veel ras, heeft ook een goede halsstand die lang is, heeft ook een sterke bovenlijn, goed gevormd kruis. Paard wat goed in het rastype staat en ook heel goed gebouwd is. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit mogen uitstralen. Het paard is wat instabiel in zijn knieën. De stap is zou iets ruimer mogen zijn en ook wat meer tact kunnen hebben. In draf heeft hij wel heel veel taktverlies. Vandaar dat hij geen ster wordt vandaag. Heel rassig paard. Now in English, horse with a lot of racial type, good conformation. The quality of the legs could a little bit more hardness in. The walk could a little bit more length and also more regularity. And in trot, we're missing the regularity. Good front leg, but the hind legs are not good enough. So no start today.
Nummer 16, paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, zou ietsje meer nek kunnen hebben, heeft een voldoende lange hals, sterke bovenlijn, kruis zou ietsje meer lengte kunnen hebben, paard zou iets correcter in de voorbeenstand kunnen. De stap is voldoende ruim en ook makkelijk door het lichaam gestapt. Paard draaft opwaarts, heeft ook een heel veel voorbeengebruik. Achterbeen komt er genoeg onder. Paard wordt vandaag ster verklaard. Now in English, head is noble. The neck is, pull of the neck could a little bit longer. The neck also could a little bit longer. The quality of the legs are hard and dry, but the stand of the front legs is a little bit tuning out. The walk was roomy and good through the body. In trot, he was uphill, good using of the front legs and the hind legs good under the body. So we make him start today.
Uitslag van nummer 18. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, zou ietsje meer nek kunnen hebben, ook iets meer halslengte. De schouder is voldoende schuin. In de rug zou voor een jong paard toch wel iets meer bespiering willen zien en ook iets sterker in zijn rug mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte, ook goed van helling. Het voorbeen mist wat lengte en dat zie je ook een beetje terug. De stap was voldoende ruim en ook voldoende door het lichaam gestapt. En in draf zou het paard wat opwaarts mogen draven. Hij heeft wel een goede beenzetting. Hij is ook, achterbeen komt er goed onder. Maar vanwege bouw en zou ook iets droger in zijn benen mogen zijn. Vandaag geen ster. Number 18. The head is noble. The pull of the neck could a little bit longer. Also the neck could a little bit longer. The front legs are a little bit short. The back is a little bit weak. The croup is long enough and good shaped. The quality of legs could a little bit more hardness in. The walk was roomy, good through the body. And in trot he was a little bit downhill. Good through the body, good using of the hind leg, but because conformation and the legs, no start today.
Uitslag van nummer 17. Paard met een voldoende edel hoofd, is een beetje een lang hoofd. Daarbij heeft hij een lichte vorm van een zwanenhals. Heeft een voldoende verticale hals. In de bovenlijn zouden we deze hengst graag wat sterker willen zien. Heeft voldoende kwaliteit in zijn benen, is wat sabelbenig. De stap was ruim en goed door het lichaam gestapt, ook veel kracht daarin. In draf is het paard opwaarts, heeft hij een goed voorbeen en het achterbeen wordt ver naar voren gezet. Een hele goede draf. Het paard wordt vanwege goede stap en ook een goede draf sterk vandaag. Now in English, the head is could a little bit nobler, had a long upstanding neck. The conformation he could a little bit stronger in the back, is a little bit weak in the back. The quality of the legs, it's sickle hot. The walk was roomy and good through the body, and in trot he is uphill and a good suspension and good using of the hind legs, so he started today. Nou, dit was de laatste hengst. En een goede afsluiter, dacht ik. En we mogen spreken over een goede keuring met veel kwaliteit. Dit was dus een mooie afsluiter.
En we mogen praten over een goede keuring, we hebben een goede kwaliteit. En op dat regenbootje na hebben we ook mooi weer erbij. Op naar de volgende. So, the last horse, we had a good keuring, good results, and good weather, because we had one little shower, but overall we had good weather and a nice keuring. See you next time.